Ons vlakke land, ons prachtige land. Met zijn grote rivieren, zijn oneindig laagland. Dit wonderbaarlijke land dat we op de zee hebben veroverd. Dit baken van vrijheid dat we al vanaf vroege eeuwen hebben gerealiseerd, omdat we ons niet onderwierpen aan de dwingelandij van de adel of van religieuze fanatici. Hier waren de steden autonoom. Hier beslisten burgers zelf over hun lot. Hier bepleitten Erasmus en Kornhert verdraagzaamheid jegens andersdenkenden. En als men hier de inquisitie wil invoeren, nemen we aan het eind van de 16e eeuw de wapens op tegen de Spanjaarden die ons, net als tegenwoordig de Europese Unie, vanuit Brussel op tirannieke wijze besturen. Eerst proberen we nog met redelijke argumenten onze vrijheid te behouden, maar als dat niet lukt, komen we in opstand. Met het plakkaat van verlating verklaren we onszelf onafhankelijk. En ook al waarschuwde iedereen ons dat we als klein land niet konden overleven, de soevereine Nederlandse Republiek groeit binnen korte tijd uit tot een wereldmacht. Van Oldenbarneveld richt de VOC op. Jan Pieterszoon Koen zorgt ervoor dat de onderneming tot bloei komt en in heel Azië handel gaat drijven. Onze schepen doorkruisen de wereldzeeën. Amsterdam wordt het financiële centrum van de wereld met de eerste effectenbeurs en de eerste wisselbank. Ondertussen bouwt de Friese econoom IJze IJzinga het eerste planetarium ter wereld. Rembrandt en Vermeer schilderen, Spinoza schrijft filosofie. Onder Boerhaven wordt Leiden het centrum van de medische wetenschap. Antonie van Leeuwenhoek maakt de kleinste dingen zichtbaar met zijn baanbrekende microscoop. Christian Huygens verkent reusachtige hemellichamen met zijn telescoop. En Hugo de Groot legt de basis van het internationaal recht. Deze vindingrijkheid en ondernemingsgeest houden we vast. Zo maken we halverwege de 18e eeuw de Franse verlichting mogelijk door de werken van Montesquieu, Voltaire en Rousseau hier te drukken. Pieter Tyler richt een museum in met encyclopedische kennis om mensen te stimuleren zelf na te denken en een publiek debat krijgt steeds meer vorm. Dit mondt uiteindelijk uit in onze grondwet van 1848. Onder Thorbecke wordt de koning ondergeschikt gemaakt aan de macht van het parlement. En we leggen spoorwegen aan, vernieuwen de steden en ontwikkelen de havens van Rotterdam en Amsterdam, terwijl we tegelijk nieuwe industrieën in Twente en elders opzetten. Ook in de 20e eeuw blijven we voorbij onze horizonten reiken. Met Anton Philips en Anthony Fokker, met het succes van luchtvaartmaatschappijen, oliebedrijven en landbouwinnovaties. Onze eeuwenlange strijd tegen het water en onze behoefte aan nieuwe landen brengen ingenieur Cornelis Lely ertoe in de jaren 30 de grootste dam ter wereld te bouwen, de Afsluitdijk. 20 jaar later bouwen we ook in Zeeland een wereldwonder, de legendarische Deltawerken. Het zijn maar een paar elementen van de glorieuze Nederlandse droom. Nog altijd lopen we voorop in kennis, innovatie en ondernemerschap. Nog altijd staan we voor durf, dynamiek en daadkracht. Het is een avontuur dat nu al meer dan 400 jaar duurt. Een avontuur dat eeuwen geleden begon en voortgaat tot de dag van vandaag. Dit prachtige land, dit vlakke land. Het land van onze voorouders, het land van onze kinderen. Dit is het land van Forum voor Democratie.